Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dan gaan we naar iets heel anders. De bekende ondernemer Wout Tieneman, al meer dan 25 jaar bezig op Curaçao. Hij is onder meer projectmanager van BMW. Hij is eigenaar van Kunuku Aqua Resort. Hij heeft heel veel projecten in de bouw hier op Curaçao. Het is een man die niet stil kan zitten, zou je kunnen zeggen. En het is ook wel opmerkelijk dat hij nu in een programma, dat Drop-Out Resort, een belangrijke rol speelt. In dat programma komen Nederlandse jongeren tussen de 18 en de 23 naar Curaçao, naar Kunuku. Ja, om te leren, om te werken, om aan een werkend leven te wennen. Het gaat om drop-outs en volgens Wout Tieneman is het ook heel interessant om met deze jongeren te werken. Zelf was het ook niet iemand die lang op school wilde blijven zitten. Hij vertrok vroeg. Drop-out zou je kunnen noemen. Later zeer succesvol geworden, maar we zochten hem op bij Kunuku Aqua Resort en wilden weten hoe dat hele project gaat. Het toch heel bijzonder is dat een Nederlands programma, Pound, hier naar Curaçao komt om het op te nemen. En dat een Curaçaose ondernemer daarbij ook een belangrijke rol speelt. Kijk naar het volgende interview. Wout Tieneman, we zijn bij het prachtige Kunuku Aqua Resort. Dat is natuurlijk een mooie plek voor iedereen die Curaçao bezoekt en die op Curaçao woont. Maar het is af en toe ook een drop-out resort. Wat is dat precies? Ja, Oscar, goedemorgen. De Drop-Out is een programma vanuit Nederland. Wordt volgend jaar, januari, februari, uitgezonden op de Nederlandse zenders. En dat zijn eigenlijk 10 jongeren die hebben gestudeerd, hebben getracht gestudeerd, hebben hun diploma's net niet gehaald, wel gehaald. Hebben 70 baantjes gehad, komen niet meer aan de bak en hebben zichzelf opgegeven voor het Drop-Out Hotel. Wat betekent dat ze hier te werk gesteld worden en dat ze onder leiding van mij in ieder geval trachten om weer een beetje op het spoor te komen. En ze weer een vooruitzicht hebben op een baan. Leuk, en hoe gaat het? Het is een ramp. Waarom? Nou, niet echt een ramp. Kijk, voor ons is het wel op werk. Ze zijn op tijd, ze doen hun ding. En er zit natuurlijk verschrikkelijk veel begeleiding hoort erbij. En ik heb natuurlijk niet de hele dag de tijd om erachteraan te lopen. Dus ze worden onder onze managers gezet. Krijgen ze opdrachten van. En die moeten ze uitvoeren. Even voor de duidelijkheid, hè. Ze zijn op tijd, ze komen. Alleen, ze hebben natuurlijk ook nog wat privé-tijd. En in de privé-tijd, daar is het nog wel wat aan te sleutelen. Daar zijn ze geen boek aan het lezen? Nee, totaal niet. Totaal niet. Maar de bedoeling is dat ze werkend leren, dat ze leren hoe het is om hier iets op te bouwen? Nou, we hebben er natuurlijk een beetje over nagedacht. Hè. Ik heb vroeger hetzelfde meegemaakt. Je bent ook een drop-out? Eigenlijk letterlijk en figuurlijk. Ik was iemand met 15 werd van school gestuurd. Had 2 hele lieve ouders. Maar die waren natuurlijk helemaal niet mee eens dat ik niet meer naar school wilde. Nee. Dus dan, wat ga je dan doen? Dan had je een leerproces volgens mij van 2 dagen, 3 dagen. Had je natuurlijk ook geen zin in, want ik wilde gewoon werken, ik wilde geld verdienen. En ik wilde vooral dat geld weer uitgeven. Ja. En ik wilde vooral dat geld uitgeven voordat ik het verdiend had. Want dat doe je als je jeugd bent. Herkenbaar. Ja, voor heel veel mensen. Ja. Alleen, ik was natuurlijk 14, 15 en zij zijn allemaal rond de 20 jaar. Ja. En die zitten op hetzelfde plaatsje. En wat er natuurlijk vooral aan de hand is in Europa, Nederland. Wij zijn wel een bedrijf, in al mijn bedrijven, dat weet je. Wij geven altijd wel iemand een kans. Ja. We kijken niet, heb jij HTS, MBO. Als jij gewoon bereid bent om te willen werken, dan hebben wij altijd wel een plaatsje voor je. Ja. En dat was de doelstelling van dit programma. Van laten we starten, laten we beginnen waar iedereen begint. Laten we kijken of je het volhoudt. En geef ook vooral aan wat vind je zelf leuk om te doen voor een langdurige tijd. Want allemaal hebben ze natuurlijk wel een baantje gehad. Een maand, 2 weken, 3 weken, een half jaar. Maar bij verveling, de drop-out. Ik moet niet de woorden denk ik gebruiken van autistisch of dat soort zaken. De concentratiespannen is soms niet altijd even lang. Ja precies, we vinden gewoon alles maar nu leuk en dan willen willen we iets nieuws doen. Ja. En dat zie je vooral bij deze jongeren. Maar denk je dat het een succes wordt? Nou, mijn doel wel. Weet je, we hebben er 10 en ons doel is dat er in ieder geval 3 klaargemaakt worden voor een baan hier. Mochten ze dat willen. Ja. En laat ze groeien, dat is ons doel. En ze leren er ook van natuurlijk. Absoluut, dus dat is ook de bedoeling. We laten ze ook diverse dingen doen. Hè. Ja. Het is niet alleen van, joh, we gaan de straat vegen. Nee, ze lopen mee in de F&B, ze lopen mee in de receptie, ze lopen eigenlijk in alle processen van het hotel mee. En herken je iets van jezelf in deze jongeren? Bij heel veel wel, ja. Ja? Ja, het begint met als je aangeeft op een rustige manier.
Ik heb nu 2 keer tegen de baas gezegd dat ik het niet leuk vind. Dan is het voor die persoon, heb je dan al aangegeven, ik ben er klaar mee. Ja. Heel veel mensen snappen het niet. Ik snap dat wel. Want de derde keer dan gaat het op tilt en dan lopen ze weg. Ja. Dus je moet er een beetje voor zijn. Geef ze andere dingen te doen. Regelmatig een stukje verantwoordelijkheid geven. Want er wordt natuurlijk vaak gezegd, je kan het niet, je wil het niet. Of dat soort uitspraken. Maar dat is het niet altijd. Geef ze gewoon een beetje vrijheid. Ik vind het een mooi project en ik vind het mooi dat je eraan meewerkt. En ja, we gaan het allemaal kijken als het op televisie is natuurlijk. Maar het geeft wel aan dat je op verschillende manieren bezig bent hiermee. Dus dat vind ik hartstikke goed. Dankjewel en we gaan er vooral mee door. Hè? En dat geldt ook in het echte leven. Dit gebeurt ook in het echt. Ja. Er komen gewoon heel veel jongeren hier. Die willen een kans, die krijgen een kans. En het is vooral aan hun om zichzelf te laten zien van wat kunnen ze wel en wat willen ze wel en wat kunnen ze niet. Dat is wat we doen. Het ligt uiteindelijk aan jezelf. Precies, helemaal.